Goedenavond, dit is het Zeeuwse nieuws van zaterdag 2 november. In Zeeland verliep na de bevrijding, 80 jaar geleden, niet alles direct soepel. Dat verhaal wilde het Zeeuws Archief vandaag vertellen tijdens de jaarlijkse open dag. Hoe het eraan toeging tegen het einde van de oorlog en in de periode na de oorlog werd verteld aan de hand van bijzondere archiefstukken. Er zitten heel aangrijpende stukken bij. We hebben een handgeschreven briefje. Iedereen kent het verhaal denk ik wel van de 10 van Renesse die omgebracht zijn, die gefusilleerd zijn door de Duitsers. En het komt heel erg dichtbij als je daar een afscheid aan zijn familieleden ziet. Je zou denken, Duitsers weg, bevrijd, iedereen blij. Maar er was in Zeeland voedseltekort, er was woningtekort, kledingtekort. Het was een hele ingewikkelde en ook een beetje chaotische tijd. Maar ook mensen die niet direct voor de verhalen uit de oorlog naar het archief kwamen aan hun trekken. Met een van de vele lezingen bijvoorbeeld over stamboomonderzoek. Ik heb in één keer ongeveer een jaar geleden de hobby gekregen om stamboomonderzoek te doen. Eigenlijk komt dat via mijn andere hobby en dat is true crime. En dan zie je dat er vaak via DNA-onderzoek misdaden worden opgelost. En toen dacht ik, laat ik mijn eigen DNA laten onderzoeken. Toen dacht ik, ik ga een stamboom maken. En toen kwam ik allemaal interessante dingen tegen. En toen... U bent hier niet om een misdaad op te lossen in uw familie? Nee, dat niet. Nee. Mede door de hoge opkomst is het archief tevreden met deze open dag. Het zijn de Nationale Natuurwerkdagen. Vrijwilligers in heel Zeeland helpen met het winter klaarmaken van de natuur. Hier in Axel worden de wilgen geknot door onder andere scouts. Omdat ik heel erg van de natuur hou en ik wil zeker de scouts helpen. En wat ik dat ook leuk vind om te doen. Dat je ook altijd ladders mag gebruiken en dat je altijd de hoogte in mag en het snoeien. Dus de tak afzagen en knippen, dat vind ik ook heel leuk. Zodra een aantal takken weg zijn, is die ladder voor sommigen overbodig geworden. We gaan zo de boom in en dan gaan we van binnenuit snoeien. En dan gaan we van binnen naar buiten. Dat is onze tactiek. Op die manier kunnen er ook geen takken op je hoofd vallen, alhoewel de angst hiervoor niet groot is. Ik was daar nooit echt bang voor en nog steeds niet echt. En meestal zeggen mensen dat ook gewoon, dat er een tak dan valt. Het grootste gedeelte van de vrijwilligers zijn kinderen, 150 stuks. Want de volwassenen die meedoen hebben wat moeite met het zware werk. Het zijn vaak mensen al op leeftijd. Dus op deze manier proberen we toch de jongelui en de andere mensen ook een beetje kennis te maken met het natuurwerk. En we hopen dat dat een klein beetje blijft hangen. Als niet alle wilgen gesnoeid zijn, dan zorgt de gemeente of Staatsbosbeheer ervoor dat de bomen er volgende week allemaal kaal bij staan. Voor de zogenoemde Ringburgwal in Burg is ruim €1 miljoen beschikbaar om de 12 eeuwen oude verdedigingswal aantrekkelijker te maken. Uitvalsbasis voor het bezoek aan de wal is het Museum Burgse Scholen. En de beheerder van dat museum weet wat er straks moet gebeuren. Nou, we zijn nu dus bezig om vanuit het museum, en we hopen daar ook de bovenmeesterswoning bij te gaan betrekken, als bezoekerscentrum de mogelijkheid te creëren om daar vandaan te gaan wandelen over een pad. Dat pad dat zet zich voort dan over die gerestaureerde wal. En dan beleef je eigenlijk de Ringwalburg zoals die vroeger was. Er zijn in Zeeland nog sporen van 5 Ringburgwallen te vinden. Ze werden of gebouwd om een veilige plek tijdens plundertochten van de vikingen te creëren, of door de vikingen zelf. Die van Burg werd in 2007 nog opgeknapt, maar moet nu nog meer een historisch-toeristisch pareltje worden. Het plan is om dit uit te graven en weer een waterpartij terug te brengen, zodat je ook kunt zien hoe vroeger eigenlijk de waterlinie als een soort verdediging voor de Ringwalburg aanwezig was. We gaan daar ook een beleving van maken. Zoals het nu in de plannen staat, komt daar ook een wandelpad, wandelmogelijkheid doorheen. En dan is wat mij betreft de beleving compleet. Volgend jaar moeten de werkzaamheden beginnen. De 38e editie van de Moerschanscross in Hulst is een prooi geworden voor de atletiekfamilie Engels uit Middelburg. Bij de mannen werd de lange cross gewonnen door de pas 17-jarige Ivar Engels, hier in het blauw. Moeder Anjolie Engels, eveneens in het blauw, werd de snelste vrouw.
Ivar Engels won zijn eerste lange cross door zijn concurrent in het wit, de Belg Luca Kamermans, achter zich te laten over de afstand van 9,3 kilometer. En bij de finish is het voor Ivar dan wachten op moeder Anjolie. En daar komt ze, de voormalig topatlete. Ze coacht tegenwoordig haar zoon, maar laat zelf zien dat ze ook nog topfit is. Het is voor de 48-jarige Middelburgse de 7e keer dat ze de Moerschans-cross wint. Haar eerste overwinning dateert uit 1996. Ik heb gewoon de luxe dat dit nog lukt op mijn 48-jarige leeftijd. Maar je eigen zoon training mogen geven en ja, dat hij zo doorgroeit. Als hij dat zo wil en probeert, dan wil ik hem daar graag in ondersteunen. De winnares van vorig jaar, Marieke Mullaert uit IJsendijke, werd tweede bij de vrouwen. We zouden vandaag te maken krijgen met opklaringen en ook wat zon vanuit het noordoosten. Maar dat liet allemaal langer op zich wachten dan verwacht. En daardoor was het vandaag een grijze, grauwe herfstdag. En we hadden ook te maken met wat lichte motregen en regen. In de loop van de middag werd het dan wel droog, maar de bewolking zal het volhouden tot vanavond. In de loop van de avond zullen dan de opklaringen die inmiddels boven het midden van het land zijn wel Zeeland gaan bereiken. En vannacht wordt het helder. En daardoor kan het flink afkoelen met minimumtemperaturen van 3 tot 7 graden. Met daarbij een zwakke wind uit een oostelijke richting. En misschien ontstaat daarbij landinwaarts een enkele mistbank. Morgen wordt het dan wel zonnig met nauwelijks bewolking en een zwakke tot soms matige oostenwind, waarbij de maximumtemperaturen komen te liggen rond 11 à 12 graden. En ook begin volgende week gaan we door op die vrij zonnige toer en het blijft ook droog, met daarbij een maximumtemperatuur van 11 à 12 graden. In de nachten minimumtemperaturen rond 6 graden. En tot zover het Zeeuwse nieuws van vandaag. Straks is het tijd voor Zeeland de Week, met een overzicht van alles wat er de afgelopen dagen in onze provincie is gebeurd. Tot zo!